Nou, ik ben nu bij meneer Knoops. En dit is dus de laatste keer voor jou? Dit is de laatste keer, ja. Na 40 jaar Bonifatius, 6 jaar dit nog. Ja. Ja. Hoe is dat? Nou, dubbel. Ik zal mijn meesten missen. Ja. Nou, hallo. Leef je ook nog? God, het is Hoe laat zullen je komen? Je bent ook een mooie Neder hoor. 10 uur. Nee, half 11 zullen je komen. 10 Nee, uur. man. Ah man, je moest eerst naar de kroeg. Oh. 10 uur. Wat heb ik nou? Dat had ik beloofd. Oh. En dat had ik beloofd. Oh, dat is geweldig man. En dat meteen opeten, denk ik. Meteen? Nou, dat denk ik. Kijk, en die komt uit België. Oh, nou. Ja? Ja. Mooi. Hé, nou. Nou, ja, ik had het me allemaal heel anders voorgesteld. Oh, hoe dan? Ja, nou ja, dat zeg ik niet. Maar ik zou je dit vertellen Ja. van Evert en van Jelle. Nou, vertel. Jou nemen altijd uit die bak. Een pepermuntje. Ja. En weet je wat ik nou doe? Weet je wat ik nou doe? Ik geef een hele zak pepermunt. Nou, daar ben ik hartstikke wies met. Nou, Ja. en dan krijg je van mij ook nog eens een keer een gasje en dan kan je zo'n keersje in doen. Ja? En ik zie een bos bloemen voor je kopen. Ja? Maar toen was er iemand die zei ze koopt heel vaak Een berenburgje. een berenburger. Nou, Nou, en dan moet dat ook nog. dan krijg je die. En die man... Omdat ik hier nooit meer kom, dat je van me af bent, Ja, zeker? ik denk dat ik gelukkig van jou ben. Ja, Dan dat kan- dacht ik al. En die is voor je man. Omdat hij nou elke avond met me tussen Ja, zit. nou natuurlijk, die moet ook wat hebben. Anders, één is zomaar leeg. Ja, nou. Nou, en hoor je, zet je nou een kopje koffie? Ja. Want ik heb 4 gebakjes in de Oh, koelkast. nou, krijg je eens een dikke tuut. Oh, ik wil jou anders een geven. Nou, dat Maar kan straks wel. Dat durf ik niet. Dat kan straks wel. Oh, nou ja. Je moet het zelf maar weten, meisje. Nou, er zijn hier ook geen kopjes meer. Ja, die staan op het aanhuis. Ja, die maar 2. Die heb ik al neerzet. Er staan 3. maar 2 man. Ah, 3 man. En ik heb 1. Nou ja, dan zoek je er maar één bij. Er staan 2 bruin, nee, met een bloemke die ik Ja. er neerzet. En ik heb zelf een kopje. Mooi, klaar. Dus je moet er mij niet altijd zo voor schut zetten. En dan moet je de gebakjes ook even pakken. God man, je bent veel te gek dan allemaal. Ja, nou ja, de hele AOW die je er gaan ook aan. Oeh, ik krijg dit net hier op me. Ja. Wat nou weer? Ja. Wat doe je nou? Nou, die man moet er melk hebben. Ja, nou die kan ik nou wel open doen. Dat doe ik anders toch ook? Nee, ik ben van de thuiszorg en ik doe het. Och, Alsjeblieft. Keetje brutaal. Ja. Kom Nee. je wel eens weer om een kop koffie? Ja, tuurlijk. Wat Of dacht mag je ik dan? ook wel een keer bij jou? Ja, dat hadden we al afgesproken. Ja, anders mag het niet, maar nou mag het Nou wel. mag het wel, als ik Ja. niet meer in dienst ben, dan mag het. Ja. Hè? Ja, dat Anders weet mag je geen contacten hebben met de cliënten. Nee. Nee, nou, en als ik niet meer- En daar heb je ook altijd goed aan houden. Ja. Behalve een dag na Ameland. Oh, Hè? dat weet... oh kijk, die moet er even op. Dit is mijn Wall of Fame. Alles wat daar staat, Dan is zijn het- al mijn favorieten. Al zijn favorieten staan hier. En daar steen jou ook tussen. Ja, Ja, shirt, dan ja. weer die en daar bij ons op Ameland. Op fietsje. En gaan we toen de hele dag s'avonds zo dat krijg zien? Nou, dat gaat soms allemaal, ja. Maar als mijn man erbij is, dan is hij Ja, wat dan, rustiger. daarom heb ik die ook maar een fles geven, want ik denk anders krijg ik daar weer moeilijkheden met. Hè? Of Hè? niet? Ja, daarom. Ah, wij konden altijd voor goed Ja. opschieten. Nou, we kennen toch nog wel goed opschieten. Ah, jawel. Alleen ja, ik weet precies hoe ik u aanpakken moet. Als u begint te schelden, schel ik terug. Ja, dat is het mooiste. Dat Ja. is het mooiste. Als ze niks zeggen. Daar is niks aan. Er was ook wel eens een en die liep van hard futten met ik achteraan om te zeggen, nee, dat moet niet. Ik meen het niet zo. Nee. Nee. We had je er altijd goed, hè? Ja, ik had het niet gehad. Ja, echt waar. Ja, ik van haar ook hoor, ze neemt altijd lekkere dingen voor me met En van de week duimpje, toen had ik geen duimpje. pauze, toen had ik het hartstikke druk, geen pauze. En toen zei hij, ach meisje, er staat wel wat slaatje in de koelkast. Haal maar gauw wat. Nou, hè? mooi. Ah, nou, zo moet het ook. Ja, zo Het is toch mooi dat die mensen naar binnen voor je. Ja, dat is waar. De mensen, ik vind het geweldig. Ach, maar ja, je weet je wat, ik kan goed betalen wie we nog keert hier.
Dat zeg ik, oh, wieven, dan kan ik beter met jonge wieven. Nou, die jonge meisjes, dat viel ook leuk dat die hier komen. Oh, dat komt al aan, dat komt al aan. komt zo aan. Ze moeten toch even reageren. Ja. Nou ja, waterverlener. Ja. Maar joh, dit is de laatste keer. Ja, maar daar komen we wel aan. En ik zie je er nog wel eens. En zij komt nog wel eens bij mij om een kopje koffie. Dat geloof ik vast wel. Ja. Ik geloof niet dat ze me helemaal vergeet. Nee, dat doe ik ook niet. Nee, dat geloof ik vast wel. Nou, Knops. Ja, meisje. Goeie, hè? Nou, kijk eens aan. Nou, Oké. hey, jij hebt niet er wel op? Ja. Want dat was het mooiste van de hele avond. Oh, wat dat of niet? Ja. Mooi. Nou, Nou, we zien elkaar wel. Het Ja. gaat je goed. Oké. Mooi, doeg. Dat wie hem. Dat wie hem, ja. Nou, mooi man, hè? En nou? ging ik naar het kantoor daar. Dit weer mijn laatste cliënt. Dus nu ging ik naar het kantoor. Ja. Dat is zo'n sleutels inleveren, die hebben we net. Ja. Oh, god, wat een schatje is toch hier ik nog. Geweldig. Oh, geweldig. Oh. Laat je maar even zitten. Nou, goeie dag wijs. Hoi. Nou is het klaar hoor.